Het station dat verplaatst moest worden. Station Zwalmen. Een opvallende situatie. De ingang van het station ligt zo'n 200 meter van het stationsgebouw vandaan. Dit komt omdat in 2003 de autosnelweg A73 op de plek van het spoor moest komen te liggen. Het spoor werd daarom opgeschoven en het nieuwe station van Zwalmen kwam zo'n 50 meter van het gebouw af te liggen. Maar goed, waarom kwam hier überhaupt een station? In 1863 werd het station geopend aan de nieuwe staatslijn E, de spoorlijn tussen Maastricht en Venlo. Het dorpje Zwalmen was blij met de komst van het spoor. Voorheen waren ze afhankelijk van koetsen en andere traditionele vormen van vervoer. Door de komst van het station was het voor Zwalmen mogelijk om fabrieken en andere bedrijven aan te trekken. Het stationsgebouw werd ontworpen door architect Karel Hendrik van Brederode, die meerdere stationsgebouwen in Nederland heeft ontworpen. Het oorspronkelijke stationsgebouw in Zwalmen was een eenvoudig station van het type SS 5e klasse, gekenmerkt door een rechthoekige vorm met een zadeldak en symmetrische gevels. Opvallende architectonische kenmerken waren onder meer de bakstenen constructie en de sobere detaillering, typerend voor de stations uit die periode. SS 5e klasse betekent Staatsspoorwegen 5e klasse en was een standaardstation uit de 5e klasse, zoals er meer in Nederland gebouwd werden. Standaardstations om op goedkope wijze snel meerdere stations aan een spoorlijn te kunnen bouwen. 38 van dergelijke stationsgebouwen zijn er in die tijd gebouwd. Bij het station van Zwalmen is in 1911 de zuidelijke vleugel nog uitgebreid. Ook heeft aan die zijde een losweg gezeten om goederentreinen te kunnen beladen of lossen. In het gebouw zaten dienstlokalen, wachtkamers, een loket en het bedieningstoestel voor seinen en wissels rond het station. Op de bovenverdieping was een woning voor de stationschef en zijn gezin gevestigd, wat destijds gebruikelijk was om continu toezicht en beheer van het station te waarborgen. De Hollands IJzeren Spoorwegmaatschappij ontwikkelde de spoorlijn en het station. Ze gingen later op in de Nederlandse Spoorwegen, ook wel bekend als NS. In 2007 werd de exploitatie van de Maaslijn, waartoe station Zwalmen behoort, overgenomen door Veolia Transport. Sinds 2016 verzorgt Arriva de treindiensten op dit traject, inclusief station Zwalmen. De komst van het station had een aanzienlijke impact op Zwalmen. Het verbeterde de bereikbaarheid van het dorp, wat leidde tot economische groei en een toename van handelsactiviteiten. Lokale bedrijven konden hun producten gemakkelijker vervoeren en inwoners kregen betere toegang tot werkgelegenheid en toegang tot reizen naar de rest van Nederland en daarbuiten. Het werd voor het dorp een poort naar de wereld. In 2003 werd begonnen met het verleggen van de spoorlijn Maastricht-Venlo om ruimte te maken voor de bouw van de A73. Deze aanpassing betekende dat het oorspronkelijke stationsgebouw niet langer direct aan de spoorlijn lag, waardoor het zijn stationsfunctie definitief verloor. Maar eigenlijk had het haar functie voor een groot deel toch al verloren. Hoewel er plannen waren om het historische gebouw te slopen, gaf de gemeente Zwalmen daar geen toestemming voor. Als gevolg hiervan stond het stationsgebouw een lange tijd leeg en verloederde het behoorlijk. De A73, inclusief de Zwalmentunnel, werd uiteindelijk in 2008 opengesteld voor verkeer. De tunnel, een landtunnel van 400 meter lang, ligt onder de bebouwde kom en het stationsplein van Zwalmen. In 2021 is het gebouw gekocht door een organisator van een jazzfestival. Hij wil er een ontmoetingscentrum voor jongeren van maken. In 2024 is er voor het eerst een jazzfestival georganiseerd en in 2025 moet de tweede editie hier plaatsvinden. Ondertussen wordt er hard gewerkt om het stationsgebouw weer op te knappen. Hopelijk gaat het historische gebouw een mooie toekomst tegemoet. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het ons weten in de reacties en vergeet je niet te abonneren.
Dan mis je geen enkel station met een verhaal.